Ja, ik heb wel vaak oefenen, mommy, met mijn huid. Maar ja, nou is het natuurlijk echt. Wat is het, Jood, voor dag? Kokendaai. En wat is kokendag? Dan stemmen we een keertje mos erin. Dan zit er een jury nog en die zegt dat die goed is. Wie het heel betiert? Kost er een beetje uitkomen? Ja, 4 roeren. 4 uur. Wat heb je al je dier van de morgen dan? Keeltje was, keeltje op karren. En toen ben we hierin gereden. Het ziet er nou serieus uit. Ja, nou, dat is ook heel serieus werk. Ja? Ja, iedereen doet natuurlijk hartstikke goed zijn best om hier zijn keer zo mogelijk voor te krijgen. Dus dan mag je ook heel serieus nemen om alle keer gewoon heel goed te beginnen. Ja, ik vind dat Nota een hartstikke mooie dag maar keer van goed niveau. Vaarbrengers van goed niveau. De band over het algemeen hun keeltjes super mooi in bedwang en brengen ze al goed voor. En het niveau is ook hartstikke goed. Dus het gaat wel lastig zijn, maar... Dus een prijs, hé. Ja, Hoe is dat? heel leuk. Ja? Ja, Is dat van de morgen al verwachten? eigenlijk net. Nee? Nee. Ik dacht, ging nou ooit, maar dit keer weer of net? Ja. En wol dus, ja. Ja. Dat is mijn vriend. Oké. Van Squallen. Oké. Hey, maar dan komt ze net van de bakkerij. Nee. Hoe vies dit dan? Mooi? En heeft het wel eens eerder dieren dan? Nee, dit is mijn eerste keer. En dan direct in de prijzen? Ja. Capaciteit. En ik wil nog even Poetsen. En vies dat wel leuk, poetsen? Jawel. Jawel? Doe je op die keer, Rick? Ja, maar bijna nooit. Dat is het jaren maar die vreun. Ja. En wat doe je hem zat te jaren dan? Voetballen Voetballen. en viski. Ik nog. En gewoon keeltjes erin. Ja. En ze luisteren net altijd even goed, hè? Nee. Win. Je staat alle kanten op, behalve de goeie. Ja. De makkers gaan nou wel mooi skiën, maar ze skieten ik elke keer, hè? Ja. Is dat echt slim? Nee. Nee? Is het net erg? Nee. Dan maken ze het weer mooi skiën. Ja. hij speelt er niet meer over productiegas. De rest het maar druk. Waar lust het dan beter? Keeltje? Het keeltje, ja? Broerke lust het dan net zo goed? Ja, rust het wel, maar soms. Nou, maar hoe staan we ervoor? Goed? Ja, hè? Ja. Is het spannend? Nee, ja. Nee? Valt weer mooi. Er is heel wat meester om die heen, hè? Ja, dat Shane. klopt. Ja, toch? Heel veel. Jeltjes die wat mij betreft heel dichtbij elkaar zitten hier van Ron. Ik kan al besluiten om ze om te draaien. Geen eerste, maar wel tweede dan? Wat? Je bent er ook op lief mee? Ja, ja. Met de herkouwen. Ja. Ik is weer tevreden naar huis. Ja, mijn broer krijgt een beker. Ja. Dus, Hij is wel op lief mee. Beschikt het keerlijk hoe hij Nou, ik heb het volgens mij wel meerdere keren die en vorig tier ik. Ja? En dan vind je het leuk, hè? Ja. Wat maakt het zo leuk dan? Ja. Omdat soms het wel erin staat, dan gaat hij soms goed of slecht. Ja,
Dat is ook wel leuk. Wat moest al je doen voordat je hier bent? Je moest een waskie, skeren, rennen. Ja, heel veel dingen. Ja. En dan moest je zelf mooi maatje. Ja. Zuster ook keurig uit. Die 4 voet bijna hier. Je moest goed opletten dat de hol omheen zit en dat hij controle rint. Dat woe ze af en toe net, hè? Nee, een beetje loeken en dan komt ze wel voor iets. Hoe traint dat? Ja, ik heb wel vaak oefenen aan mommy met mijn huid. Maar ja, nou is het natuurlijk echt. Nou, en oefenst ik wel even met die broer? Nou, net met mijn broer, want die moet zelf ik rennen. En die staat nou op tweede plak, denk ik, hè? Ja, Ja. Dus dan doet hij het beter als daar. ja, Is dat ik jammer? ja, ik vind het wel jammer. Hé, maar wat zijn je nog meer van? Ja, ik denk lekker kibbeling eten. Ik belangrijk. Ja.